Op dit skip werken Rijkswettersteert en de Waddenunit gewoon wij al gear. En omdat van deze handhavingsactie een record aantal chansen gear werkt, wie dat dit keer uitbreiden met justitie en de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. Onderwijs naar een mokselfixer krijgen ze alvast wat uit les. Kijk, zij vissen dus op hun eigen akker nu. Hun grond ligt, het zijn mosselkwekers, mosselboeren. Hun grond ligt onder water, hun akkers. En die zijn afgebakend met houten staken. En die houten staken die staan in één lijn. En dat is de scheiding. De mij net in het tjuster op moksels visken worden. Er is Justerjoen en Van de Moonek op Tasjoen. Er winnen geen trainings. Maar er winnen Joet en Juster ook garnalenviskers controleren. Net een soort, want met dit restige waar zitten de meesten op de Noordzee. Er binnen best een soort regels dat zij onvoldwaan matten. Als die ze net omhoog haalt, dan gaan we kijken of de netvoorzieningen in orde zijn. In dit geval moet de zeeflap erin zitten. Nou, die zat aan beide kanten, zowel bakboord als stuurboord zat die erin. En samen met Theo heb ik dat even bekeken. En we kijken of er een glijgoot aanwezig is. Die is nodig om de overtollige garnalen en vis die nadat ze in de trommel aan dek zijn geweest, dat die vis weer van boord kan, want die heeft nog een beetje overlevingskans. De visker wordt er net warm of koud van. Dat hoort erbij, hè? Ja, we moeten af en toe even kijken of alles in orde is. We hebben bepaalde regels die we ons aan moeten houden. Zoals nu die safenetten, daar kwam Theo even voor te controleren. De zomerperiode nou afgesloten dat de brievenbusser, dat is een ander soort net, eraan mocht. Maar die moest er nu weer uit, dus ja, dat moet dan even gecheckt worden. En dat checken bloot wolnedig. Wat eigenlijk heel erg toeneemt is het snel varen buiten de aangewezen gebieden. De mensen moeten sneller werken, mensen willen sneller ergens heen gebracht worden. En dat neemt heel erg toe eigenlijk. En door het snel varen is de verstoring eigenlijk ook evenredig groot. En daar is wel een toename van. Dus verliet dit skip nog volle vaker de Haansterhaven om te controleren.